going to come and tell you a little bit about themselves and share their testimony. Zij zullen nu ieder komen en iets vertellen over zichzelf en hun getuigenis delen met u. Goedenavond. Ik ben Hadassa en zo'n 28 jaar geleden ben ik geboren en getogen op de Greup in Hoekswaard op een komkommertuinderij. En van jongs af aan hebben mijn ouders me verteld over wie God was en liet ze ook eigenlijk in hun leven zien wat dat nou voor hen betekende. En toen ik een jaar of 4, 5 was, toen zei ik dat ik graag wilde dat Jezus in mijn hart zou komen. En zo begon eigenlijk mijn eigen weg al heel jong met God. We kwamen rond die leeftijd terecht in de kerk van Nazarener in Rotterdam. En later startten we met een aantal gezinnen uit die kerk de gemeente in de Hoekswaard. En dat was heel bijzonder voor mij, omdat ik van jongs af aan al kon zien hoe de kerk werkt. En ook kon ik al heel jong betrokken zijn en deel zijn van die kerk. Ik ging de middelbare school doen en aan het einde van de middelbare school had ik eigenlijk geen enkel idee wat ik wilde worden. Ik wist alleen dat ik iets voor God wilde doen en dat ik geen zin had om te studeren. En dus leek een tussenjaar mij wel wat. Maar ik was het laatste jaar dat studiefinanciering kon krijgen. Dus mijn ouders hadden zoiets, ga toch maar studeren. En dus werd het hbo-theologie. Omdat ik dacht, nou dat kan vast geen kwaad. En hopelijk weet ik na 1 jaar wat ik dan wel wil. En dan ga ik dat doen. Het werd iets langer dan 1 jaar. Want ik bleek het heel erg leuk te vinden. En ik kwam erachter dat eigenlijk mijn liefde en passie voor mensen en voor God, die kwam samen in die studie. Ik maakte de studie af en toen ik 22 was, startte ik als kerkelijk werker in de kerk van Nazarener in Nijmegen. En 1,5 jaar geleden werd ik districts jongerenpastor. En zo heb ik eigenlijk van de kerk een mogelijkheid ontvangen om te ontdekken wie ik ben, wat ik wel en wat ik niet kan. Maar ook waar God mij toe oproept. En ik vond het altijd best wel een lastige vraag, want ik heb geen teken ontvangen of een stem uit de hemel gehoord. Ik deed eigenlijk gewoon altijd wat ik leuk vind. En de afgelopen jaren heb ik ontdekt dat ook dat roeping is. God heeft een verlangen in mij gelegd en daar kan ik niet omheen. Ik wil in zijn koninkrijk werken en ik wil me uitstrekken naar mensen die hem nog niet kennen. En op een of andere manier werkt God door dat verlangen heen als ik daarmee aan de slag ga. En dat is ook wat ik tegen jullie wil zeggen. God geeft ons allemaal iets in ons hart. Hij geeft ons allemaal een verlangen. En we mogen ons beschikbaar stellen voor God. We mogen dat aan hem geven. En dan wil hij daar ook doorheen werken. En dan kan het zomaar gebeuren dat je hier komt te staan. Dank je wel. En dit volgende te ontvangen. In the presence of God and of Christ Jesus, I give you this charge. In de wezigheid van God en van Jezus Christus geef ik u dit mee. Preach the word. Predik het woord. Be prepared in season and out of season. Wees voorbereid in het seizoen en buiten het seizoen om. Keep your head in all situations. Hou je hoofd koel in alle situaties. Endure hardship. Verdraag de moeites. Do the work of an evangelist. Doe het werk van de evangelist. And discharge all the duties of your ministry. En draag alle opdrachten van je bediening. All right, I think we're going to begin with Hadassa tonight. So you, Hank, you may be seated, and Hadassa is going to be coming up. Anthony's going to come here. All right. And you all are going to come around and lay hands on her. And this is a great cloud of witnesses together, all of these. You're joining these today. U bent allemaal getuigen hiervan. U bent er allemaal bij. Pronounce your last name.
Stehauer. The whole place is standing for you. Iedereen staat voor u. Incredible. Geweldig. All right. Hadassah Stehauer. Hadassah Stehauer. Op grond van het gezag dat mij als algemeen superintendent van de kerk van de Nazarene is verleend, ordineer ik je tot oudste in de kerk van de God, in de naam van de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. Amen. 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 Someone's going to pray for her. We zullen samen bidden voor Hadassah en ik mag de woorden uitspreken. Zullen we bidden? Vader God, dank u wel voor Hadassah. Dank u wel voor hoe ze opgegroeid is. Dank u wel voor wie ze is. Heer, wilt u haar zegenen en tot zegen stellen zoals ze ook doet. Dank u wel voor alle contacten van haar. Dank u wel voor alle mensen die zij aan mag raken en nog maar aan mag gaan raken. Heer Jezus, wilt u haar zegenen in het staan in de bediening als predikant in onze kerk. Dank u wel. En zo zegenen we je met Gods nabijheid, zijn geest op jouw leven. Amen. Hadassah, ik heb het voorrecht om dit certificaat van ordinatie aan jou te geven. En ik vind het heel bijzonder dat ik dit aan jou mag geven. En God zegen. Dank je.